Ik ben Kees Honnema van de kabetploeg in Ingwerm. En ja, wij zijn hier weer lekker in de drijf aan het kabet zitten. Maar hoeveel mensen ben je bezig? Man of 20. Ja. En hoeveel bussen steen je precies? Nou, ik loop 24 bussen, zoiets. En ik zie hier een heel groot kanon. Ja, dat kanon dat hebben we al jaren inderdaad. Dat wordt elke jaar wordt daar een beetje opladen en er moet altijd wat ton bij. Vroeger hing een deksel bij en dat is voort. Dus ja, dat hebben we er wat ton bij en dat knalt altijd mooi. Is het nou zo van dat je al hier met dezelfde ploeg ongeveer stenen? Ja, het is zo dat meestal dan hebben we er wat naaien bij, wat liet serieus en zo. En de groten die gaan wat voort. Dus dat roleert een beetje zo en meestal hebben we wel man of 20 jaar dus. En is dat ook zo van dat een van de ploegen uiteindelijk een beetje de leiding in de hand had? Nou, het is zo dat we met de vergadering, dat hebben we altijd een maand van tevoren of zo, dan is er altijd wel even iemand die dan even de leiding neemt. Verder is iedereen gewoon gelijk hier, zeg maar. Elke keer gaan we even overleggen van tevoren en dan bepraten we even waar het hakje bouwen zal, waar het rijplaten op heli zal, waar de bussen klaar zetten en schoonmaken en dat soort dingen. Ja. Goed georganiseerd dus? Ja, we hebben het goed georganiseerd. Koffie!